Noffelijk waaien, een prima temperatuur, zeker voor deze tijd van het jaar. En ik prima waar, je bij mij in Haas flink wat zinnen. Wel eens even wat bewolking en een licht koeltje. Prachtig voor alle wettersporters, we gaan door die op uit. Maar toch, het zal de komende weken verhoren. En die verhoring, die waarsomslag, komt jeder als ik, jeder tocht. Wel, joen en vannacht. Nog altijd een flinke opklaring. Ik nog wel wat bewolking, temperaturen 8 tot 12 graden. De wind komt uit zuidwest tot noordwest en die is zwak of matig, krijgt 1 ontreien. Dan op de morgen. Misschien hebben we niet appetit en enkele mistbank, maar verder is toch aardig wat zinnen en er komt weer eens even wat bewolking. Het blijft droog en de temperaturen aan de hege kant van deze tijd van het jaar 18 graden. En de wind komt dan uit het zuiden en zuidwesten mee. En die zal zwak of matig wezen. De matige wind boven de marn en in het kust- en waardgebied. Dan terug de mondje nacht komt er staan gewoon meer bewolking en op naar het fruitjoch. Wel Tiese, beroende loft. Tiese had de zinnen het dreig en Tiese nog zo'n 17 graden. Nog, want op woensdag komt er een waarsverhoring, starig een kans op reën. Ik wil weer eens even een droege periode, 15 graden. En het kille waar, het koude waar, komt op toonsje. Maar betiden reën en zo'n 12 graden. Ja, dan is het even dien, maar de te hege temperaturen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.